fijn dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. In deze video ga ik jullie laten zien wat blijft drijven en wat gaat zinken. Wat hebben we hierbij nodig? In eerste instantie een grote bak. Ik heb even de zandtafel van binnen gepakt. Maar je kan natuurlijk thuis een afwasbak of de gootsteen laten vullen. Of misschien heb je wel een andere grote plastic bak. Nou, daar doe je allereerst natuurlijk water in. Zo. En de tweede emmer erin. Zo. Nou, dan ga je thuis op zoek naar spulletjes die we in de waterbak kunnen doen. Ik heb bijvoorbeeld een ijshoorntje uit de zandbak. Ik heb een lepel uit de keuken. En een plastic bordje. En wat je gaat doen is om de beurt iets in de waterbak neerleggen en kijken of het blijft drijven of dat het gaat zinken. Wat denken jullie? Blijft het ijshoorntje zinken of blijft het drijven? Het is een beetje lastig, maar hij blijft nu wel drijven. Maar ik denk als we er wat meer water in zouden doen, dan zinkt hij naar de bodem. De volgende, de lepel. Wat denken jullie? Blijft het drijven of gaat hij naar de bodem zinken? Die zinkt naar de bodem, die blijft dus niet drijven. En als laatste hebben we een plastic bordje. Kijk eens, die blijft mooi op het water drijven. Nu kunnen jullie thuis ook aan de slag. Dus zoek allemaal leuke spullen thuis en ga maar eens kijken of dingen blijven drijven of dat ze naar de bodem zinken. Tot snel, doeg!